ochtendshow. Goedemorgen. Ja, je hebt er misschien al van gehoord. Sinds gisteren is het project BX Brussels voorgesteld. Dat is een gloednieuwe voetbalclub in Brussel. Een idee trouwens van Vincent Company en zijn zus Christel. Ja, ze hameren erop. Alle Brusselse jongeren zijn welkom in de club. Ze gaan echt niet enkel en alleen selecteren op basis van talent. Ze starten nu in vierde klasse en de ploeg heeft ook al meteen trouwens een supportersclub. De BX Girls, onder leiding van Lisbeth Driessen, zelf ook een Brusselse. Goedemorgen, Lisbeth. Goedemorgen. Ja, eerst en vooral, hoe ben je op het idee gekomen van die supportersclub? Wel, dat is zo gekomen. Wij waren met een paar meisjes van onze eigen vrouwelijke zaalvoetbalploeg. MC Bebo, die trouwens nog meisjes zoekt. Dus als je geïnteresseerd bent, zoek ons op Facebook. Wij waren op een terras en wij zijn Vincent Compagnie tegengekomen. Die is dan beginnen praten over BX Brussels. Het feit dat dat gisteren zou worden voorgesteld en dat ze nog geen supportersclub hadden. En toen zeiden wij, we zullen dat vanuit onze eigen vrouwelijke ploeg steunen. En dan zijn we op zoek gegaan naar andere geïnteresseerde vrouwen. Dat waren nog andere vrouwelijke voetbalspeelsters, maar ook andere geïnteresseerden. En ondertussen zijn we met ongeveer 70. Hoeveel? 70? Ja, dat is dit weekend opgezet. En wat dat we nu verder gaan doen, dat zullen we van de week een beetje bespreken. En dan gaan we hier en daar eens een activiteit verzinnen en organiseren. Want eigenlijk, al die 70 mensen, het feit dat dat zo snel gebeurde, is omdat BX Brussels de nagel op de kop slaat. En bezig is met jongeren, met kansen, met deze stad, met het stedelijke ook. En ja. Dat is iets wat ons allemaal heel erg aanspreekt, want wij zien hier ook wel welke problemen dat er zijn en de grote kloof tussen de haves en de have-nots in deze stad. Ah ja, ik wou het juist zeggen, want jij woont zelf in Brussel inderdaad, dus jij zegt ook er was wel degelijk nood aan zo'n voetbalclub, BX Brussels. Absoluut, er is hier nood aan alle vormen van sport, sportwerking, sportinfrastructuur. Ik zelf doe veel aan sport. En ik zit bijvoorbeeld ook in een boksclub waar dat er honderden jongeren onder de radar heel veel boksen en dat is overal in de stad het geval. Maar er is daar veel te weinig in geïnvesteerd. Het is een hele jonge stad. En die moeten eigenlijk allemaal, die moeten plaats hebben. Die moeten daarvoor sportinfrastructuur hebben. Die moeten daarvoor sportwerkingen, sportclubs hebben. Maar soms is sport bijvoorbeeld ook te duur. En daar is BX Brussel dan heel veel mee bezig. Ja, dat je in principe gratis zou kunnen voetballen bij hen. Voilà. Ja, je hoort Lisbeth Driessen, oprichtster van de supportersclub van de gloednieuwe voetbalclub in Brussel, BX Brussels. Een idee van Vincent Company en zijn zus Christel. Ja, Lisbeth, nog één vraag. Je speelt zelf zaalvoetbal, zeg je. Misschien moet je eens over nadenken om met Vincent gewoon een vrouwelijke voetbalclub ook op te richten van BX Brussels. Daar is gisteren inderdaad een vraag over gesteld vanuit een andere vrouwelijke veld, want zij doen veldvoetbal voorlopig, maar ze willen wel uitbreiden naar andere sporten. Daar is inderdaad een vraag over gesteld of dat ze niet geïnteresseerd zijn om meisjesvoetbal te ondersteunen. En ik dacht inderdaad dat het geval is, want wij hebben hier het grote probleem dat we geen tegenploegen hebben. Ah, doe niet het wij zelf kunnen nog onze plan trekken in de zaalvoetbalwereld, maar in de veldvoetbalwereld is dat inderdaad een groot probleem. Dan moet je het gewoon tegen de mannen opnemen, Lisbeth. Je lijkt mij wel een taaie. Ik weet dat het klinkt wel mogelijk, maar vanaf een bepaald niveau is dat helaas ongelijk. Ja, ai, ai, ai. Maar ja, bij deze een oproep. Hè. Iedereen, alle vrouwen die zin hebben om te gaan voetballen, hè, die moeten zich gewoon tot bij jou wenden. Goed? Ja, dat is goed. Dat is goed. Lisbeth, heel veel succes. Ja, mag ik dan ook niet even oproepen als je zelf in Brussel woont en ook nog supporter wil zijn van BX Brussels? Dan kan je dat doen door een mailtje te sturen naar info@bxbrussels.com. Voilà, of als je gewoon zelf wil gaan meeshotten, dan mag dat ook natuurlijk. Hè. Lisbeth, heel veel succes en tot de volgende. Tot de volgende. Salut.